Oké, kom op. We gaan naar rechts. Ja, en snel een beetje. We moeten hem vinden voordat het te laat is. Oh nee, daar heb je hem weer. Dit keer met een enorm geweer. Ja, daar ben ik weer. Moet je zien wat ik in mijn klauw heb. Jullie kunnen me nooit aan. En de speciale editie van Super Mario is van mij. En van mij alleen. Ik kan ermee doen wat ik wil. Ik maak hem kapot. Zodat niemand er meer iets aan heeft. Jullie zullen ten onder gaan. Jullie kunnen niet op tegen de kracht van dit geweer. Je hoeft het niet eens te proberen. Dude, wat moeten we doen? We kunnen hem nooit aan. Misschien moeten we gewoon wegrennen. Nee, we kunnen hem aan.